Vloggers zijn geweldige mensen. Ze hebben fans. Ze verdienen miljoenen. Het zijn de supersterren van vandaag. Daarom wil iedereen wel vlogger worden. Heel Nederland leidt aan Vlogmania. Opa Jaap maakt vlogs voor de jeugd. Hij gaat de straat op om reclame te maken. Hey, wow, brothers. Hey, Fawaka. Alles rustig? Hey, boks houden. You. Alles goed, ja? Yeah? Cool. Je weet toch wel wie ik ben? Opa Jaap. Opa! Ja, toch? Ken je toch wel? Wacht even, ik geef je even een kaartje hier. Mijn YouTube-kanaal. Allemaal van die lijpe filmpjes, weet je toch, bro? Hey. Hey. Jij ook een keer? Hier, voor jou ook nog één. Kijk eens. Wel even uitchecken, hè, dit, op YouTube. Yeah. Hey, mazzel, grappies. Yo, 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 opa. Woehoe. Hallo, hier opa Jaap. Jaapie. Yo, yo. What's up? Vandaag wil ik het hebben over... Wat had het op? Oh ja. Vervelende taakjes die je moet doen. Je moet wel blokfluit studeren. Nee, gaat verdamme blokfluit helemaal... Ga je wel je huiswerk maken? Nee. Poets je dan wel je tanden? Daarom heb ik nu een tip. Hoe kun je die taakjes niet hoeven doen zonder dat je moeder het merkt? Wat? Serieus? Zeker. Let's go. Wat heb je nodig? Een lege keukenrol. Twee kartonnen bekertjes. Je knipt in de bekertjes een gat en dan maak je in de keukenrol een spleet. En dan steek je de keukenrol in de bekertjes. Tadaa. Een versterker voor je telefoon. En hoe werkt het nou? Ik speel muziek af op mijn telefoon. En dan zet ik hem in de versterker. No, oh, veel harder. Yo. Dikke vette lifehack. En wat kan je nou doen met die lifehack? Ik zal het je laten zien. Jappie, ga je wel blokfluit studeren? Ja hoor, mama, hoor maar. Oh, goed bezig. Je kunt al horen dat je vooruit bent gegaan, zeg. Mooi hoor. En hetzelfde geldt natuurlijk voor tandenpoetsen. Wie heeft daar nou zin in? Niemand toch? Jappie, wel tandenpoetsen, hè? Ja hoor, mama, hoor maar. Ja, goed hoor. Och, ben je toch een lieve jongen, oh. En als je geen zin hebt om te slapen en je wilt lekker lang opblijven, let op. Jaapie, nu wel gaan slapen, hè? Het is de hoogste tijd. Oh, hij snurkt al. Oh, wat is het ook een lieverd. Werkt gegarandeerd. 100%. En hetzelfde kan je doen met stofzuigen of douchen. Vond je dit een leuke tip? Steek dan even je duim omhoog. Dikke duim. Dit was weer Opa Jaap. Toedeledokie. You're beautiful, it's true. I saw your face in a crowded place. Geert Bakker ziet overal complotten. Zelfs als hij tv zit te kijken. Een vliegende meester. Kijk hem nou vliegen. Het bestaat gewoon niet. Mensen kunnen niet vliegen. Geert, hoe vaak moet ik je dat dan nog uitleggen? Dat zijn special effects. Waarom zouden wij moeten geloven dat een meester kan vliegen? Wie zit daarachter? Je kan ook eens iets anders doen dan tv kijken. Je kamer opruimen bijvoorbeeld. Ik ga er een vlog over maken. Nu meteen. We eten om 6 uur. Ja, ja. Hallo kinderen. Vandaag wil ik het met jullie hebben over iets dat ik vanmorgen op televisie zag en waar ik zeer grote vraagtekens bij zet. Ik wil het hebben over deze supermees. Dat is een meester die lesgeeft op de basisschool, maar die ook kan vliegen. Kijk maar. En nou denk ik dus, en dit zou wellicht schokkend voor jullie kunnen klinken, dat deze supermees helemaal niet echt kan vliegen. En dat deze beelden dus op een of andere manier bedrog zijn. We worden voor de gek gehouden. Het is gewoon een complot. Als ik op internet zoek naar plaatjes van vliegende mensen, dan zie ik alleen maar dit soort constructies met vleugels en iemand met een straalmotor op zijn rug. Dat supermees heeft alleen een cape. Is dat dan voldoende? Ik ga nu onderzoeken of een cape in combinatie met het aanspannen van bepaalde spieren voldoende is om mij in de lucht te krijgen. Daar gaat hij. Nee. Heb het geprobeerd? Werkt niet. Dan heb ik een theorie dat supermees mogelijk
opgetild wordt door dit soort visstralers. Transparant, en dat zie je niet of nauwelijks wanneer je het filmt. Dus ik ga het uitproberen, kijken hoe lang ik kan blijven zweven. Daar gaat-ie. Visstralers zijn het dus niet. Maar nou beweert een vriend van me dat Supermees mogelijk iets gebruikt dat greenscreen heet. En waar je dus kennelijk mee kan vliegen zonder dat je ziet dat het bedrog is. Dat gaan we testen. Kijk, zo ziet een greenscreen eruit. En ik heb er eentje besteld. Dit is de greenscreen die ik besteld heb. Hiermee zou ik dus moeten kunnen vliegen als superheld. Nou, we gaan het gewoon uitproberen. Dit is mijn garage. Ik ga het dak op. We gaan het zien. Ik ben er klaar voor. Daar gaat-ie. Ik ben hard gevallen en ik ga nu met de ambulance naar het ziekenhuis. Ik denk toch niet dat de greenscreen iets met het complot te maken heeft. Maar één ding is zeker, Supermees is en blijft bedrog. Toch de overheid die erachter zit of een groep miljardairs die ons probeert voor de gek te houden. Kinderen, abonneer je op mijn vlogs. Wij zullen niet stoppen. Auw, auw, auw. Jason is de jongste vlogger van Nederland. Zijn moeder is zijn manager. Mama, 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 ik heb al 3 reacties, hè, onder mijn laatste video, hè. Mama, lees voor alsjeblieft. Ja, natuurlijk. Even kijken, de eerste. Wat een leuk filmpje, echt grappig. Nou, yes. Dat is leuk. Beter. Even kijken, de tweede. Echt knap dat een 2-jarige dit kan maken. Maar dat klopt wel, hè, mama, want ik ben echt wel heel knap, hè. Zo, wat was die andere als de laatste? De laatste, Jason is echt super... Ah, nee, deze slaan we maar even over. Mama, ik wil weten wat te zeggen. Oké. Er staat, Jason is echt super kinderachtig. Wat? Wie zei dat? Ilja B. Mama, ik wil die adres. Ik ga plassen in zijn brievenbus. Dat kan niet. Je kan zijn adres niet vinden op YouTube. Ik wil zijn adres hebben. Oké, Jason, ik ga het op internet zoeken voor je. Hij heeft echt een probleem, hè? Ik ga gewoon kakken zijn voortuin. Hey, yo, vogeltjes. Ik ben Jason, ik ben 2 oud en ik ben de jongste vlogger van heel Nederland. Mijn mama zit nu in bad en dat betekent dat ik stiekem uit de snoeppot snoep kan jatten. Ik vind de winegums het lekkers. En daarna koude flessen. Hey, de bel. Kom, ga openmaken. Hallo jongen, ik heb een pakketje voor nummer 14. Mag ik dat aan jou geven? Oh, een pakketje? Ja, geef maar aan mij. Oké, dankjewel. Dag. Dankjewel. Dag, postbode. Oeh, ik hou zo erg van pakketjes, hè. Zou het een cadeautje zijn voor mij? Ik ben pas over 4 jarig, hè. Maar misschien heeft mama het gewoon nu al besteld. Ja, dat is het gewoon. Ik ga het gewoon openmaken. Oh, bubbeltjes plastic. I love bubbeltjes plastic. Wat is dit nou weer? Niks, hè. Nee, dat is geen cadeautje voor mij. Nou, dan ga ik gewoon de bubbeltjes plastic kapot maken. Aha, lekker stampen op de bubbeltjes plastic. Jezus, wat is dat voor herrie? Niks, mama. Ik heb iets bedacht, hè. Ik ga iets super liefs doen voor mama. Ik ga deze mixer gebruiken om cupcakes te maken voor mama. Lief, hè? Ik heb op tv gezien bij Cupcake Cup hoe ze cupcakes maken. Het is echt super makkelijk. Wat je moet doen is, je moet eerst eieren erin gooien, zo. Zo. Moet je zo eieren erin gooien. En daarna doe je gewoon de meel erbij, zo. Zo, lekker veel meel erbij, zo. Dan word je gewoon lekker dik, zo. En dan doe je gewoon de boter erbij, zo. Nou, en dan moet je de melk erbij doen, zo. Zo, nou. En dan ga je mixen. Mama gaat echt super trots op mij. En nu gaan wij het in cakevorm gieten. Zo, kijk. Zo. Dit is veel te dun. Het blijft niet zitten. Ik haat cupcakes. Jezus, wat ben je allemaal aan het doen? Alles zit er helemaal onder. Ja, ik wou je verrassen door cupcakes te maken met je nieuwe mixer. Ik heb geen nieuwe mixer. Jawel, die heb je besteld. Ik heb niks besteld. Hallo. Hey. Als het goed is, is er een pakketje voor mij bezorgd bij jullie. Hebben jullie een pakketje aangenomen voor nummer 14? Jason? Oepsie.
Nou, kennelijk was die hele mixer niet voor ons bedoeld, maar voor de buurvrouw. Maar ja, dat wist ik natuurlijk niet. Dus, mam is nu in de keuken alles aan het schoonmaken en aan het dweilen. En ik moet de mixer schoon krijgen. En dan moet ik het weer terugstoppen in de doos. Dan krijgt de buurvrouw terug. Alleen zijn de bibbels wel helemaal plat. Nou, vond je dit een hele leuke filmpje? Duimpje omhoog. Later! Het is avond. Alle vloggers zijn druk aan het editen om morgenochtend vroeg weer een nieuwe vlog online te kunnen zetten. Voor iedereen die lijdt aan vlogmania, goedenacht en vlog zacht.